kazerne. Chillen. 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 Hij gaat... Oké, eerste. Ik ben even weg. Oké, blijf beneden kijken. Als je hier komt dan. Hij is tweede. Of ik weet niet of hij solo was of niet. Hij is dit. Dat is die solo. Ja. Ik denk het. Ik weet niet of een zombie rende achter hem. Fuck het Daniel dat je hem niet zag, gek. Ik zag hem vanaf jouw hoek rennen zo. Ik zie één bloed druipen daar. Hè. Iemand logt in op reload. Dat hoorde ik ook. Hier reload. Daniel, was jij dat? Nee. Ik zie veel bloed druipen. Hij komt vandaag. Oh ja, toch. Tuurlijk niet, vriend. Terwijl ik als eerst schoot met mijn M4, maar maakt niet uit. Ja, maar je raakt de muur, man. Jij bent echt zo'n... Hij is dit. Terwijl ik als eerst schoot met mijn M4, man. Terwijl ik als eerst schoot met mijn M4, man. Terwijl ik als eerst schoot met mijn M4, man. Headshot. Hij is dit.